Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog hier op Kevrides. Ja mensen, het is weer zover. Dag nummer 4 van de 12 van mijn Engeland Tour. En zoals jullie waarschijnlijk al weten is het vandaag mijn tweede dag dat ik ga beleven in... Alton Towers. Ja, die kwam er even heel mooi, heel toevallig uit. Nou, zoals jullie weten, ik ben nog steeds in mijnzelfde hotel. Dat is dus nu de derde dag dat ik hier ben. 2 nachten geslapen. Top hotel. Ik meen serieus. Ik durf de grond eigenlijk niet te laten zien, want ik heb er echt een rotzootje van gemaakt. Ik heb oprecht voor de prijs van dit hotel een top hotel gehad. Ik kan het je echt aanraden om dit hotel te nemen, maar ja, er gaat toch nooit iemand hierheen, want vanaf hier reizen naar Alton Towers had beter gekund. Het is gewoon nog 2 uurtjes reizen, dus nou. Ik ga dus straks weer reizen. Het is dus ondertussen is het nu 8:50 Engelse tijd. En wat er gisteren is gebeurd, mensen, echt niet leuk. Gisteren ging ik dus met de bus. En dat zijn van die dubbeldekkenbussen. Niet de bussen zoals in Londen, helaas. Daar wil ik nog zeker weten in. Dit tripje, zoals jullie weten. Ik zeg het bijna elke vlog, maar ik wil het gewoon zo graag. Maar ik zat wel in een andere dubbeldekkenbus. Dus ik heb toch in een dubbeldekkenbus gezeten in Engeland. Maar ik had mijn telefoon op de stoel gelegd. Die bus die neemt een bocht. En mijn telefoon die vliegt letterlijk door de hele bus heen. Trappetje af. Ik denk, kut. Nou gaan we het krijgen. Er zit geen hoesje omheen. Dus beschadiging. En mijn telefoon is echt mijn schatje. Dus ik baal daar wel van. Ik baal daar oprecht van. En ik weet niet of ik het kan laten zien. Wat precies de schade is. Want op beeld zie je dat altijd heel slecht. Kijk, je ziet het hier in het scherm. Zag je het al? Hier zit dus eigenlijk zeg maar een barst in het scherm. En hierboven zie je het. Zit dus ook allemaal, ja, beschadiging. Dus ja mensen, die beschadiging is echt heel erg kut. En vooral omdat er ook een stukje in je scherm zit. Dus ja, dom. Echt heel dom. Erg jammer. Dus ja, ik heb nu al zoiets van, ik wil een nieuwe telefoon, want er zit beschadiging op en zo. Ja, ik ben daar heel erg in. Maar goed, we gaan het allemaal wel zien. Hij doet het gelukkig nog en dat is het belangrijkste, want als ik zonder telefoon... kan ik dit tripje niet. Dat kan echt niet. Als die kapot was gevallen, had ik echt een heel groot probleem gehad. Want ja, dan kom je gewoon letterlijk nergens meer. Dus ja, in elk geval mensen, ik ga dus straks weer op pad. Ik ga straks het hotel verlaten. Gisteren was ik in de stress. Want er was één ding waar ik niet over na had gedacht tijdens deze tripjes. Dat was mijn WhatsApp-web. Dus één ding wat ik niet over na heb gedacht tijdens dit tripje. En dat is, ik ga dus vanavond naar Blackpool Pleasure Beach. Ja mensen, eventjes een kleine spoiler. En dus nu naar Alton Towers. Hartstikke leuk zou je denken. Maar dan vergeet je één ding. Wat doe je met je bagage? Zo dom. Niet over nagedacht. Nou, heel simpel. Ik heb dus gelukkig kunnen regelen met het hotel dat ik deze kamer nog mag aan blijven houden tot en met vanavond. Dus oftewel, ik hoef niet uit te checken om 11 uur. Of om 10 uur, of weet ik hoe laat het hier is. Maar dan mag ik gewoon tot 6 uur, 7 uur, wanneer ik hier weer terug ben, mijn spullen laten staan. En dan pas de spullen meenemen. Dus dat is super chill. Maar datzelfde probleem heb ik dus binnenkort weer als ik naar een ander park ga. Dus daar heb ik niet helemaal over nagedacht. Maar goed, het is voor nu en over geregeld. Dus de stress is nu iets minder. Ik ben vergeten de hele rotzooi hier op te ruimen. Ook niet slim. Want dat moet ik dus vanavond heel snel gaan doen. Want ik heb natuurlijk vanavond ook niet al te veel tijd. Dus ik ga het vanavond maar weer opruimen. Ik laat er zo nu even voor wat het is. Ik ga straks gewoon lekker naar Alton Towers. Want ja, zoals jullie weten, mijn eerste bus... En dat heb ik voor mij nog helemaal niet verteld. De eerste bus die naar Alton Towers gaat, die gaat hier vanaf Hanley, als ik het goed zeg. Dat is hier ongeveer 1:15 met de bus vandaan. Rijdt dus een bus naar Alton Towers. Nou, daar betaal je dus 10 pond voor. En voor die 10 pond betaal je dus retour. Dat is best wel goedkoop, moet ik je zeggen. Ik bedoel, dus omgerekend is dat dan €12,50. Heb je dus een retour vanaf Hanley naar Alton Towers en weer terug. Dat is in principe, het is betaalbaar, weet je. Ik had het duurder verwacht, want je weet natuurlijk nooit hoe het hier in Engeland zit. Ik had me al wat armer gerekend erop. Maar het is ook niet het goedkoopste, maar het is ook niet dat je denkt van, hè, de kost is 10 pond, maar... Dan heb je nog natuurlijk de bus van hier naar Hanley en weer terug. Dat is dan ook bijna 5 pond. Dus voor 15 pond ben je vanaf je hotel op en neer. Nou, dat is dus 2 dagen, 30 pond. Oké. Nou, ik heb dus nog wat contant geld over. Nog 10 pond. En nog wat losse ponden en pennies zijn dat volgens mij. Nou, ik heb daar helemaal geen verstand van.
Maar ze hebben me dus nog meer opgelicht. Want zoals jullie kunnen herinneren, de vlog van 2 dagen geleden, ben ik dus deze pinnen, contant geld deze pinnen, ponden. En hadden ze dus extra geld gerekend voor dat pinnen. Nou, daar was ik het dus al niet mee eens. Want ik had dus al 4 euro bijbetaald. Hebben ze er nog 4 euro extra afgeschreven? Dus ze hebben meer dan 40 euro afgeschreven voor 30 pond. Nou, echt mensen, dat vind ik een nadeel. Dat vind ik oprecht een heel groot nadeel. Als ik dat had geweten, had ik natuurlijk veel meer geld gepind. Want ik moet natuurlijk vandaag weer pinnen, want ik heb vanavond weer een bus nodig. Dus ja, dat is een klein beetje stress, moet je zeggen. Want ja, je moet wel, want je hebt gewoon geld nodig. Je hebt gewoon contant geld nodig voor in de bus hier. Dus ja, dat is wel een nadeel, want dat kost allemaal extra geld. Maar ik praat hier te veel aan mensen, of vinden jullie dit wel leuk? Ik weet niet. Ik ga mijn spullen pakken. Ik ben er eigenlijk zo goed als klaar voor. Ik pak even mijn tasje in. En dan ga ik op weg naar Alton Towers. Dan zie ik jullie weer in Alton Towers. En dan gaan we daar het gesprek verder zetten. En ik hoop mensen, het scheelt nu natuurlijk al een heel hoop tijd dat ik geen abonnement hoef aan te vragen. Dus dat scheelt sowieso wel een half uurtje, denk ik. En dan kan ik dus gelijk door naar een attractie die ik nog niet heb gedaan gisteren. En dat zal zeer waarschijnlijk Galactica worden. Want daar ben ik op dit moment nu het meest hyped voor. Dus ik zou zeggen, ik probeer jullie misschien nog even mee te nemen onderweg daar naartoe. Maar dan film ik dat wel met mijn mobiel. Want zoals jullie weten, met mijn camera onderweg filmen is altijd een beetje lastig. Dus ik neem jullie onderweg wel even mee met mijn mobiel naar de bus en naar Alton Towers. Zo mensen, en ik ben weer het hotel verlaten. En ik heb mijn eigen ingang. Zo daar rechts heb je eigen ingang. Dat is eigenlijk zeg maar voor de hotelgasten dat je daar uit mag. Want je mag daar, kan niet via de hoofdingang. En die is afgesloten buiten de openingstijden van de bar om. Want daar is zeg maar de in- en uitcheckbalie. Ja mensen, waar ik een geluk aan heb. Ik zeg net, ik ga filmen met mijn telefoon. Dat doe ik dus nu ook. Is dat mijn de barst zeg maar, wat ik jullie liet zien. Zit net niet bij mijn frontcamera, dus daar heb ik wel echt geluk mee. Als ik met deze camera gewoon niet meer met mijn frontcam kunnen filmen. Dus toch nog een gelukje bij een ongeluk. Maar toch, ik baal zo erg. En mensen, dat die gepleurd is. Dat moet echt mij weer overkomen, weet je wel. En dan danst je ook die hele bus door. Die Engelse bus. Ja, mocht je maar niet links gaan rijden. Kijk, ze allemaal links rijden dan. Ja, zien ze allemaal links rijden? Achteraf heb ik een beetje te kijken, mensen. En dan zie ik dus zo hoe het verkeer een beetje gaat. Denk van, misschien had het mij nog wel gelukt ook. Want ik zat echt te denken, achteraf had ik misschien toch beter gewoon met de auto kunnen gaan. Maar ik vind zo het reizen met openbaar vervoer vind ik ook wel een uitdaging, weet je wel. Dus ja, het maakt niet heel veel uit. Alleen achteraf dacht ik dus natuurlijk dus wel, stel dat je een ongeluk maakt. Ja, dan ben je in het buitenland en dan ben je gewoon in struggles, zeg maar. Dan heb je gewoon problemen. Dus ja, je snapt mijn bedoeling, denk ik wel. Goed, als je nog een prullenbak wil, kan je prullenbak kopen. Ze hebben hier echt hele aparte zaken, mensen, in Engeland. Ze hebben hier zaken die je in Nederland niet zo snel ziet. Wat ik je dus ook al 2 dagen geleden liet zien. Bepaalde dingen, bepaalde voertuigen en zo. Wat je in Nederland gewoon niet ziet. Maar goed, mensen, het is 9:15. Het is echt wel bizar warm. Ik ga nou al dood van de hitte. En dan moet je je voorstellen, dan moet je nog een hele dag. En echt gewoon minder kan ik niet aantrekken. Want ja, ik heb natuurlijk al een korte broek aan. En een t-shirtje. Warm mensen, ik vind het jammer dat het toevallig tijdens mijn tripje zo ontzettend warm moet zijn. Geef gewoon een graadje of 15. Perfecte temperatuur. Ja, kijk, één voordeel is wel, ik word wel een keertje bruin. Nou, in mijn geval zal ik wel weer verbranden. Maar goed, kijk, al die auto's lekker allemaal links rijden. Wij gaan lekker naar het busstation. Wachten op de bus. En dan hopen dat die wel komt. Gisteren kwam die ook wel, maar ze rijden hier niet op tijd. Het lijkt Nederland wel. Nee, ze rijden hier gewoon niet op tijd. Ze geven een bepaalde tijd aan welke bussen er rijden. Nou, het is hier niet zoals in Nederland dat je een lijn 10 hebt of een lijn 300 hebt of een lijn 35 hebt. Nee, je hebt hier echt 10 lijnen die op één busstation komen. Dat is heel onoverzichtelijk.
Want ja, er komen zoveel bussen aangereden. En ze komen allemaal niet op de tijd die aangegeven staat op het bord. Dus het is een beetje, ja, frustrerend zou ik willen zeggen. Omdat je weet dus niet waar je heen moet. Of tenminste, of dat je bus überhaupt wel komt. Maar gisteren kwam die 5 minuten te vroeg. En hij vertrekt dan ook gewoon. Ik moet weer wachten tot hij groen wordt. Nou moet ik wel echt wachten, want oh, het is best druk op de weg. Gisteren was minder druk, maar ik ben nou iets later weggegaan. En het is hier gewoon werktijd, hè mensen. Mensen gaan gewoon nog naar school. Mensen gaan gewoon nog naar hun werk op het moment dat ik dit opneem. En het is dus nog officieel helemaal geen vakantie. Maar wel zo ontzettend druk in Alton Towers. Dat ik echt denk van, moeten jullie niet werken? Moeten jullie niet naar school? Kijk, ik het daar natuurlijk gewoon het geluk dat ik geen school meer heb. En dat ik gewoon vrij heb kunnen fixen op mijn werk. Ja, maar die andere mensen, die kunnen dat niet. Die moeten gewoon werken. Ja, daar. Godzie, Mickey. Gisteren, ik had de hele verdieping had ik voor mezelf alleen. Zeg maar, ik heb echt sowieso de mooiste verdieping van het hotel. En ik zat dus gisteren alleen op die verdieping. En gisteren kwamen er mensen. En toen moest ik wel lachen. Ik denk, ja, ik had heel die koelkast dat ik volzet, weet je wel. En die mensen die allemaal een beetje spullen ertussen zetten. Dat is een beetje awkward, mensen. Als je niet je eigen, zeg maar, badkamer hebt en je eigen toilet. Maar aan de andere kant denk ik, ach joh, weet je. Boeien. Ja toch? Niet dan. Doekje! Zo, dan moest ik even geschild hebben in Engeland. Al die mensen kijken me aan. Ja, ze hebben toch geen idee wat het betekent. Oh. Zo. Weet je wat ze moeten afschaffen? Stoplichten. Gewoon allemaal lekker door laten rijden. Krijg je maar ongelukkige meid verrotten. Als ik maar... Oh, hij is groen. Die auto maar wachten. Oh, mensen zullen denken, wat is even een of andere gek. Een of andere gekke toerist. Ja, I know. Weet je wat ook een nadeel is? Ik blijf maar klagen, hè. Nee, hoe valt het mee, mensen? Achterop, mijn rugzak. Zien jullie die? Voordeel. Lekker klein, compact. Licht tasje. Fijn om mee te nemen. Nadeel. Er past bijna niks in. Dus, mijn cameratasje zit erin. Ik neem altijd een extra cameratas mee. Cola. En eten. En mijn hele tas staat stijf. Omdat hij zo vol zit. En dan moet ik nog merchandise gaan kopen. Hoe dan? Ja, ik hoop dat ik een tasje krijg. Dan neem ik wel gewoon een tasje. Maar ja, dat is wel een beetje... Ja, weet je, als je met je auto bent... Kun je auto volstouwen wat je wil. En als je natuurlijk op reis bent met maar één reiskoffer... En je wil ook nog eens, die zit al echt tot aan de nok toe vol. En dan wil je ook nog eens merchandise kopen. Ja, dat wordt een beetje een nadeel. Maar ik wil merchandise kopen, want het merchandise in Alton Towers is zo ontzettend leuk. Het is echt leuk. Het is echt goede merchandise. Daar heb ik, nou, ik heb nog nergens zulke goede merchandise gezien. Er staat een bus. Dat is niet mijn bus, gelukkig. Ik schrok al. Ik denk, anders moet ik weer gaan rennen. Dus ja, mensen, ik ga in de bus en ik zie jullie zo weer. Nou mensen, ik had een privébus en nu komen er mensen bij. En zelfs hier, mensen, lichten ze je op, hè. Ze lichten je gewoon op eigenlijk. Ik betaal £2,50. Terwijl ik gisteren €2,20 heb betaald. Dat is toch 50 cent extra wat ze hier eigenlijk gewoon voor je afpikken. En zo lichten ze je overal, lichten ze je op, mensen. Daar moet je echt voor oppassen. Maar ja, goed, weet je... Kijk, is het nou 50 cent, dan denk ik nog oké, weet je. Het is toch wel een van de laatste keren dat ik hier de bus neem. Dus ja. Zo mensen, eindelijk aanbeland hier op het busstation van Hanley. Zo noemen ze dat hier. En ik was de verkeerde bus ingestapt. Ik denk, waarom kost dat nou 30 pennies duurder? Omdat je dus in een andere bus zat die echt helemaal omreed. En ik was... echt bang. Ik denk, ik ga zelfs mijn bus naar Alton Towers niet redden, want die komt om 9:45. En we vertrokken nog voor 9:00. Dus daarna tijd zat, weet je wel. Nou, ondertussen is het 9:30. Dus ik ben nog net op tijd. Nog een kwartiertje. En daar gaat hij. Nou, daar kun je dus mooi betalen in de bus. Gewoon £10, wat ik zo had verteld. En dat ga ik dus ook doen. Je kan hier nergens pinnen, dat is een beetje een nadeel. Het kan misschien wel ergens, maar dat heb ik het misschien niet gezien. Maar ik denk, ik ga niet eens zoeken. Maar ik kom met bus aangereden, ik weet het niet zeker. Dus daar ga ik nu instappen. En ja, goed. We gaan het wel zien. Zo mensen, het was even rennen. Maar we zijn er. Wicker man.
Superman. En er is maar 30 minuten. Dus we gaan erin. Ik neem jullie mee on tour. Door de gloednieuwe Wicker Man attractie. Ik ben echt best wel hyped eigenlijk. Want ja, hè? Nieuwe attractie van 2018. Waar best wel veel mensen hyped over zijn. Of die goed is, ja, dat ga ik straks natuurlijk aan jullie vertellen. Ik kan jullie helaas, zoals jullie weten, niet meenemen op de rit. Want je krijgt echt gewoon een parkverbod als je hier gaat filmen. Gisteren werd ook omgeroepen in de wachtrij van Oblivion. Van als je gaat filmen, krijg je een parkverbod. Wow. Dus ja, dat risico wil ik natuurlijk niet nemen, dat snap je ook wel. Dus ja, daar zijn we weer. En dit keer gaan we wel in Wicker Man. Kijk, een half uur, dat valt wel mee. Het valt nog mee qua drukte in het park, maar dan komt het dus net open. Net een half uur. Dus ja, dan is dat wel een beetje rustig. Iedereen staat in de rij om een pas aan te schaffen en zo, dus ja. Ik ga even met mijn levensverhaal komen. De laatste shot die jullie van mij hebben gezien was de Wicker Man. Ik stond in de wachtrij en ik heb ongeveer 3 kwartier staan wachten. Nou, je kan het wel raden. Storing. Ja, ik denk ik ga niet weer net zoals gisteren bij Rita echt gewoon een half uur wachten. Ik ben na 10 minuten had ik zoiets van weet je wat, ik ga eruit en ik ga naar Galactica. Nou, Galactica mensen, stond een wachtrij van 15 minuten, stond aan de ingang. Ik heb 1,5 uur gewacht. Het is echt ongelooflijk hier, maar wauw mensen, even serieus, hier ben ik no joke echt heel erg positief over. Dit is echt gaaf mensen, een flying coaster, Galactica, het is Galactica NR, dus je hebt hier zeg maar, gewoon je kan hier normaal de rit doen of je kan hem doen met VR. Nou, ik heb hem zonder VR gedaan, ik denk ik wil een keertje exploren. Nou, ik ga het even laten zien mensen, hier komt hij straks doorheen. 1, 2. Wauw, dan draait hij en dan lig je dus op je rug. En dat is ook echt heel erg vet mensen. Nou, zoiets zijn ze dus ook aan het bouwen in Fantasialand. Zoals jullie weten, ik ben echt mega hyped over Fly. Ik denk wel dat ik echt gewoon de meest hyped ben over Fly op dit moment. Dat ze die aan het bouwen zijn. Ik kan niet wachten tot het af is. Dat is echt met thematisering, met alles erop en eraan. En bij deze is dat ja, iets minder gethematiseerd. En dit heeft dan VR en het heeft verder geen launch. Weet ik wat. Ik weet ook niet hoeveel inversies deze precies heeft. Nou, dit is een inversie in elk geval. En ze ziet hier draai je dus. En dan leg je een stukje af op de rug. En dan daarachter draait hij weer. Hier ook. En dan hier heb je nog een twist. Ik weet nooit precies het verschil tussen al die twists. Ze hebben allemaal verschillende namen. En zoals jullie kunnen zien mensen, hier buiten staat de rij. En er staat 40 minuten. Maar mensen, ik kan je vertellen, dit is geen 40 minuten. Het staat er buiten, dan loop je helemaal hier doorheen. En dan daar pas kan je kiezen voor VR of normaal. De capaciteit van deze attractie is ook echt bizar laag, zeg heel laag. 1 keer in de 2-3 minuten komt er misschien een karretje voorbij, dat is best laag. Ja, 2 minuten, ik bedoel, kun je nagaan hoe lang we nu alweer staan te wachten.
Ja, is het comfortabel? Is het comfortabel? Nee, het is niet heel comfortabel, maar tijdens de rit, als je er 2-3 minuten in zit, is het wel comfortabel genoeg om het te overleven. Stel je krijgt storing in dat ding, dat lijkt me niet heel erg fijn. Maar mensen, deze is van B&M en die ze in Thuisland aan het bouwen zijn, die is van Vekoma. Dus ik ben erg benieuwd of daar verschil in zit. Ja, en hallo mensen, het krijgt een launch! Ik praat alleen maar over Flight Talk hier bij Galactica staan, maar dat maakt niet uit. Ik wil nog eventjes, straks eventjes een shot laten zien dat hij dus hier straks over de kop draait. Dat is wel vet om te laten zien, maar ja, zoals ik dus al zei, duurt het heel lang voordat het volgende karretje komt. Wicker Man heeft dus nog steeds storing. Dat vind ik erg jammer dat hij nog storing heeft. Kun je helaas niks aan veranderen natuurlijk. En maar gewoon heel hard huilen. Ik bedoel, ja, 3 kwartier vandaag verpest. Gisteren natuurlijk al 2,5 uur. Is al 3 uur en een kwartier. En het is al 12:30 mensen en het park sluit om 4 uur. En ik moet nog heel veel doen. Dus ja, dat is best wel... Ga gewoon weg. Die gekke Engels hier, oh, ga gewoon weg. Ze denken heel erg popiopi te zijn, maar hallo, ik ben veel meer popiopi. In elk geval, wat ik wil zeggen mensen. Wat vind ik dus van Galactica? Ik geef het een... laten we zeggen 7,5. 8. Ik ga voor een 8. En dat komt omdat de ride experience is gewoon heel vet. Je hangt een stuk op de rug. Het heeft variatie. En Flying Coaster mensen. Ik denk dat het misschien wel op mijn nummer 3 plaats staat van beste... wat ik het leukste vind. Zoals jullie weten, Spinning & Launch mijn favoriet. Daarna komt de Flying Coaster. Ik zou zeggen mensen, ik wacht nog heel even te tellen. En... heb je een keer de mogelijkheid om een Flying Coaster te doen, doe het, want het is echt mega vet. En daar dus het rollercoaster restaurant. En wat dus leuk is om te vertellen mensen, is dat het is best wel uniek. Volgens mij heb je dat alleen maar hier. En heb je het voor mij ook in Europa Park, heb je ook een rollercoaster restaurant. De merchandise heb ik gisteren ook uitgelegd. Het is echt waanzinnig hier mensen, waanzinnig. Merchandise, hier heb je echt van alles. En het is eigenlijk gewoon moeilijk om te kiezen. Ik koop expres nog helemaal niks. Ik hoop dat ze eigenlijk ergens in het park een winkel hebben waar ze alles in één verkopen. Ik vrees het ergste. Zo niet, moet ik aan het einde van de dag nog eventjes wat zien te scoren aan merchandise. Ik wil sowieso merchandise nog van Smiler hebben natuurlijk. Mensen, ik doe even de, ja, even een kleine reviewje nog. Ik moet zeggen, ik denk bijna dat ik deze gewoon beter vind dan Crush Coaster. Ja, het is pijnlijk om te zeggen mensen. Maar echt jongen, ik vind hem zo fucking goed, deze Spinning Coaster. Ja, zul je niet weten, nogmaals, ik kan niet vaak genoeg zeggen, ik hou van Spinning Coasters. Ja, heb je dat? En vooral deze Spinning Coasters. I really love it. En de man die naast me zat helemaal lachen. Ja, had nog nooit in een Spinning Coaster gezeten. Nou, die vent gillen. Volwassen man, weet je al. Oh, ik hou ervan. In elk geval, ik ben natuurlijk in Smiler geweest. Want daar stond op de wachtrij 40 minuten. Wat denk je wat ik voor heb staan wachten? Gewoon weer een uur en een kwartier. Goed, ik behalve van. Ik heb dus gehoord, vroeger was er dus een single rider. Wacht rij bij de Smiler, want dan zullen we vast en zeker wel rechts komen. Waarom hebben we dan geen single rider gepakt? Nou, die is er niet meer. Simpel. Wij gaan in elk geval naar 13, of hoe die attractie ook heet. Schijnt heel goed te wezen ook. Dus daar ga ik nu heen, want er staat maar volgens mij een half uur. Nou, maar. Daar staat nu een half uur, dus die gaan we nu doen. Wicker Man is nog steeds in storing, dat is erg jammer. Dus ja, we moeten het maar eventjes zo doen mensen. Het is niet anders. Dus we lopen straks wel langs Wicker Man naar 13 en dan helaas zien dat hij nog steeds kapot is. Of hij is ondertussen weer open, maar ik denk dat ik Wicker Man als laatste doe. Want kijk,
hoor wel wie ik er ben, maar ik weet niet, hij zult er toch wel in storing. Dus we gaan het zien of we Wickham nog überhaupt kunnen doen. Ik hoop het natuurlijk wel. Eerst gaan we voor 13. Mocht er dan nog tijd over zijn, kan ik kijken of ik nog Rita kan doen. En dus Wickham. Zo mensen, daar ben ik weer. Zo ontzettend warm. Maar goed, ik had weer pech. Na de spinning ding, spinning coaster noem ik hem maar even. Ben ik gaan lopen naar 13. Ik wilde naar 13, maar ik was gewoon helemaal de weg kwijt. Echt een kwartier lang heb ik omgelopen of zo. Uiteindelijk kwam ik aan. Weet ik, voor echt weer een uur gewacht of zo. Was het waard? Ik weet niet. Ik schrok me oprecht wel helemaal dat. In de dingen. Er werd tegen mij gezegd, ja, je moet daar echt in. Want spectaculair, weet je wel. Nou, oké, okay, prima. Dus ik daarin geweest. En je schrikt je oprecht helemaal de dat. Maar voor de mensen die geen spoilers willen, zet er dan even op pauze of spoel even door. Het begint een beetje als een, ja, hoe zou ik het zeggen mensen, vogelrokachtig stel iets, maar dan outdoor. Ik weet niet, ineens word je ergens naar binnen gereden, donker, heel veel geluid en je tieft gewoon keihard naar beneden. En dat is oprecht wel heel vet. Ja, dat had ik dus niet verwacht. En ik zat ook met een paar Engelsen, weet je, die zegt tegen mij, nou, is het je eerste keer? Ja, eerste keer. Ja, nou ja, oké, okay, leuk. Ik zeg, op een gegeven moment rijden we daar naar binnen. En ze zegt dus voor de gein, oh, was dit het nou? Nee, dus niet. Nou, daarna, ik wilde dus eerst ook in Rita gaan naar Rita, want daar wilde ik dus gisteren in. Die kreeg de storing. Dus ook daar weer storing, mensen. Wickham nog steeds een storing. Smiler kreeg storing. Ik was er een beetje klaar mee. Toen kwam ik uit Turning en toen zag ik ineens dat het eerste testritje kwam van Rita. Ik gelijk naar de ingang gegaan. En ik kon gelijk instappen. Dus dat was wel even een pluspuntje bij een minpuntje. Dat compenseert het weer een beetje. Dus ik ben ook in Rita geweest. Dat zegt hij al. Wat vind ik van Rita? Je kan het vergelijken met de Large Coaster van Port Aventura. Ik ben oprecht gewoon even helemaal de naam kwijt. Like, hoezo ben ik de naam kwijt? Ik weet niet, ik kan er gewoon even niet op komen. Slecht van mij dit, I know. Daar kan ik het een beetje mee vergelijken. Alleen, ja, deze heeft geen inversies. De launch is wel redelijk, maar qua schokkerigheid dan, laten we het zo zeggen. Qua layout lijkt het een beetje op de Desert Race. Ik weet niet of het zo goed heb uitgelegd, maar nou, dat. Waar ik nu naartoe ga, ik wil het liefst in Wickham. Dat was eigenlijk de enige achtbaan die ik nog niet heb gedaan. Qua goede achtbanen. Ja, die is gewoon in storing sinds dat ik in de rij stond al. Die is niet meer open geweest. Dus ja, wat kan je dan doen in het laatste uurtje? Ik kan ervoor kiezen om nog een keertje in Galactica te gaan, maar dan met VR. Of ik ga nog een keer in Smiler. Maar ik weet niet, Smiler staat 80 minuten en om weer 80 minuten te wachten ben ik een beetje, eerlijk gezegd, geen zin meer in. En ja, we moeten natuurlijk ook vanavond nog gaan reizen helemaal naar Blackpool Pleasure Beach. Dus daar is nog wel even wat. Kijk eens even mensen aan de baan. I love it. Ik ga denk ik eventjes zo meteen ook merchandise kopen. Dat wil ik heel graag. Was je ineens in Manchester? Geen idee. Wat ik wel weet is hierachter, eens kan zien, heb je een Arriva-trein. Ja, die heb je in Nederland ook. Ja, de bus dan. Ik weet niet of ze daar een trein hebben van Arriva. Hier rijdt hij wel. I don't know, mensen. Ik ben de hele tijd aan het reizen. Jullie hebben wat reisshots kunnen zien. Waaronder net die hele kleine trein. De rest leg ik uit als ik op locatie ben, namelijk Blackpool Pleasure Beach, zoals jullie weten. Daar ga ik het hele verhaal verder vertellen. Voor nu hoop ik dat ik daar terecht nog kom vanavond, waarschijnlijk wel. Alleen het is heel lastig om elke keer te kijken van zit ik wel in de goede trein, want dan rijden zoveel treinen dezelfde richting op. En je moet maar net de goede hebben. Dus ja, hier vanuit Manchester. Spannend. The next day. Zo mensen, dit is mijn douchestijl. Kijk, ik heb nog helemaal niks in mijn haar gedaan. Ik heb lekker even gedoucht.
Mensen, ik ben op locatie. Ik ben in Blackpool Pleasure Beach. Het is de volgende dag. Zou je denken, eindig je je vlog nou alweer met de volgende dag? Ja. Gisteren, jullie hebben wat rijshots kunnen zien. Ik ben vanuit Alton Towers gekomen. Ik ben echt zo snel mogelijk terugwezen reizen naar mijn hotel. Vanuit mijn hotel hier naar Blackpool Pleasure Beach. Want vanaf Alton Towers naar Blackpool Pleasure Beach, zoek maar op. Dat is best nog een eentje om op een avondje te doen. Dus ik was hier aangekomen rond 11:45 s'avonds. En toen ben ik eigenlijk gelijk lekker mijn bedje in gedingest. Want ik was er al een beetje klaar mee. Goed, het laatste wat jullie hebben gezien was voor mij in Alton Towers. Ik ben nergens meer in geweest, want ik wilde gewoon de bus halen. Ik wilde een zekerheid hebben dat ik de bus kon halen. Dus ik durfde eigenlijk niet meer in de rij te stappen voor de Galactica. Ik wilde daar nog wel heel graag in. Want ik wilde eigenlijk de VR nog testen. Maar er stond 70 minuten. Ik denk, ja, soms ga ik in die rij staan. Kom ik eruit en is mijn bus weg. En dan ben je echt fucked, om het zo maar even te zeggen. Dus ja, dat risico heb ik maar niet genomen. En de rest van het park was ook allemaal zo druk. Dus ik ben merchandise gaan kopen. Nou, wil je nou weten wat voor merchandise ik allemaal ga kopen dit tripje? Dan moeten jullie een keertje mijn roomtour gaan kijken. Nou, mijn roomtour die komt dit jaar nog online. Dat beloof ik. Daarin laat ik gewoon alles zien wat ik allemaal heb aan souvenirs en dat soort dingen. En ga ik daar uitgebreid even langs. En dan kunnen jullie het allemaal heel goed zien. Maar wat ik al liet zien sowieso is dat Alton Towers hebben gewoon geweldige, echt geweldige merchandise. Dat is niet normaal, want ze hebben van elke attractie hebben ze gewoon een hele afdeling vol met merchandise. Nou, dat hebben ze in de Efteling niet. Dus ja, ik ben dat was in elk geval mijn ervaring met Alton Towers. Ik ben er dus 2 dagen geweest. Nou ja, de kosten £55, dat betaal je ervoor, want je moet een seizoenspas moet je kopen. Je kan niet een losse ticket kopen, dat kan wel, want dat kost ook £55. En dan moet je hem dus uiteindelijk om laten wisselen voor een seizoenspas. Nou, dat is best raar. Dat is best raar, want zo weet je hoe Alton Towers werkt. Je bent dus sowieso £55 kwijt. Of je nou 1 dag gaat, of dat je nou 3 weken gaat. Het blijft £55. Leuk om te weten. Dus je kan ervoor kiezen van, nou, ik ga een week naar Alton Towers. Dat kost je £55. Dan kun je alles wel gedaan hebben. Ik weet niet, het kan ook 3 of 4 dagen zijn. Maar ik heb in de 2 dagen heb ik echt niet alles kunnen doen. Want ik bedoel, Wicker Man heb ik niet kunnen doen. Omdat hij alleen maar storing had. En dat vind ik oprecht wel jammer. Want ja, Wicker Man, de nieuwe achtbaan. En ik stond in de rij en ik was in principe bijna aan de beurt. Ja, en dan krijg je storing. En de rest van de dag had hij gewoon storing. En dat bleef zo. Erg jammer, dat is steeds ook een tip die ik aan iedereen geef. Zie je dat een attractie open is, waar je heel graag in wil, ga er gelijk in. Wacht daar niet mee, want voor hetzelfde geld gaat hij dicht en dan heb je weer een probleem. Dus Alton Towers, mensen, ik heb over het algemeen alles kunnen doen op Wicker Man dus na. Wat geef ik Alton Towers in het geheel voor cijfer? Ik zou het park denk ik een 8 geven, ik weet niet. Ik vind het wel een heel goed park, misschien wel een 8,5 zelfs. Het is een heel goed park, alleen het nadeel is dus dat daar altijd druk is en dat komt dus omdat iedereen een seizoenspas heeft en omdat de vastpassen altijd voorrang krijgen. Nou mensen, de vastpassen die kosten gemiddeld van £20 tot £109. Nou, 20 is voor 1 attractie, 109 is voor onbeperkt. En ja, als iemand zoiets heeft, die hebben gewoon voorrang. En ja, dan sta je in een reguliere wachtrij, sta je zo ontiegelijk lang te wachten, dat is niet normaal. Het is echt een heel irritant haartje hier. Ah, kan niet meer. Dus ja, mensen, ik moet je zeggen, het is over het algemeen wel geslaagd, maar ik had verwacht meer te hopen kunnen doen, als je begrijpt wat ik bedoel. Dus ja, een beetje balen aan de ene kant en ook alweer geluk aan de andere kant, dat ik gisteren alsnog wel Rita kon doen en in één keer kon instappen, dus een beetje een goed makertje van de dag ervoor. Dus dat, mensen, ik sluit deze vlog in elk geval af. Dit was mijn avontuur in Alton Towers. Wil je nou mijn avontuur hier in Blackpool Pleasure Beach zien, dan moet je de volgende vlog kijken. Heb je dat? Dan sluit ik het bij deze af. Dan wil ik jullie heel erg bedanken. Abonneer natuurlijk op dit kanaal, want we gaan lekker, mensen. De 12.000 hebben we uiteraard gewoon gepasseerd. Ja, dan zou ik zeggen, doe een duimpje omhoog. Doe de groetjes aan je moeder. En dan zeg ik doei punt hier vanuit Blackpool Pleasure Beach.